Goedenavond, ik ben Jan Houtekiet en ik werk voor Studio Brussel, dat is de rockzender van BRT Radio. Op dit moment sta ik op het eerste openlucht heavy metal festival in België, dat heet Metalopolis Open Air. En Metalopolis is bij Studio Brussel ook meteen het avondprogramma dat zich bezighoudt met één van die vele takken aan de grote rockboom. Want wie rock zegt kan net zo goed de perfecte schoonzoon bedoelen die braaf zingt op een kabbelend ritme over de bloemetjes en de bijtjes, als het ruigste stelletje ongeregeld dat brult over sadomasochisme, duiveluitdrijving en nog meer van die sombere dingen in het leven. En met die somberste of wildste kant gaan wij ons vanavond bezighouden. Wie heavy metal zegt, associeert dat genre misschien meteen met scheurende gitaren, bonkende drums, heel veel decibels en voor een groot stuk is dat natuurlijk ook waar. Maar op dat heavy metal palet zitten heel veel nuances. Je kan net zo goed spreken over speed metal, de naam zegt het al zelf, een heel snel gespeelde variant. Thrash metal, een beetje rommelig, een beetje ruig, slordig eigenlijk. Je hebt doom metal, die het allemaal zeer zwart zien, de naam zegt het daar ook zelf. En death metal houdt zich bezig met ja, de dood als finaliteit in het leven. Er is zelfs white metal en dat is dan een soort van christelijke houding. U ziet heel veel loten aan die boom en het imago varieert van leer over vrouwelijk naakt tot bloed. U ziet de teksten, de hoezen, het podiumgedrag getuigen niet meteen van de grootste finesse. En zo komt het dat heavy metal een heel dankbare schietschijf is voor een bepaalde weldenkende goegemeente of voor een bepaald soort moralisten die meteen deze mensen met namen als Annihilator, Autopsy, Cannibal Corpse, Morbid Angel, Paradise Lost, Sacred Reich, die deze mensen eigenlijk een beetje aan de schandpaal willen nagelen als de directe aanleiding tot moreel verval en zelfs geweld bij de jeugd. In Amerika gaat het zover dat de PMRC, dat is de Parents Music Resource Council van Tipper Gore, de vrouw van vicepresident Al Gore, wel die council heeft het zover gekregen dat op platen met aangebrande teksten een stickertje komt waarop staat opgepast, explicit lyrics. Het gaat zelfs nog veel verder wanneer groepen voor het gerecht worden gedaagd als zij en hun muziek als directe aanleiding worden gezien tot moord en zelfmoord. Satanische verzen. Okay. Somebody give me a J. J. E. Give me an S. S. Give me a U. U. Another S. S. Spell. Jesus. Jesus. Some of these rockers need. Jesus. They need to clean up their act. Amen. Lord, we just pray right now in this rock burning record ceremony that each one of these artists, Lord, will come to know you. And Lord, let this be done for your glory in Jesus' name. Amen. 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 De groep Deicide, letterlijk godsmoord, is een van de extreemste voorbeelden van de zogenaamde death metal muziek die furoren maakt in Amerika. Hun liedjes gaan over duivelaanbidding, mensenoffers en zelfmoord. Vele Amerikaanse christelijke fundamentalisten geloven dat er een direct verband bestaat tussen hard rock en het toenemend aantal moorden, verkrachtingen en zelfmoorden. Om die boodschap uit te dragen reist dominee Steve Peters het land rond. Samen met zijn vrouw Julie ijvert hij voor het censureren van al te expliciete liedjesteksten. The song is about raping a corpse. Do you think this song could have an influence on an unstable teenager?
And before you answer that question negatively, there are 15, 16, and 17-year-old kids who are on death row today who executed someone, who murdered someone, and with the interviews, they found that the first way they were introduced to Satanism was through their rock music. Another big way is... The question I want to ask the rock music industry is why, all of a sudden, did all the issues that so many of the bands talk about, why do all of them have to be on the dark side, the negative side, the depressing side? Why don't they have songs out about being true to your school? Why don't they have songs out about eating your Brussels sprouts? Why don't they have songs out about something else? Why does it have to, be about all these terrible issues? Well, because they know it's going to shock and they know it's going to sell. Oblivious! Is dat satanisme inderdaad alleen maar een truc om meer platen te verkopen? Of wat is de bedoeling? To create the most evilest music and to gain entrance into the 7 gates of hell. So a concert is an act of worship for you? Not exactly. It's a focal point to express my Satanism. Do you believe in demonic possession? Of course. Are you possessed? Of course. Demonic possession to me is when you come to a certain point when there's no turning back and your body is possessed and there's no turning back and there's no way you can turn back. Is your music harmful? Harmful? Harmful. It depends on who's listening to it. I don't find it harmful to myself. The people that listen to it, I don't see any harm happening to them yet. I love you, and that's how it should be. God loves you, and I love you, and that's how it should be.